Ja, goeien en welkom bij Bient. Marco van der Heijden die zit hier aan tafel, want hij roemt bij een voetbalwedstrijd van SC Cambuur zwier hersenletsel op. Hij zit al 2 boeten spul, moest zijn profcarrière beëindigen. Wat vindt hij van de nieuwe plan van de FIFA? Daar praat ik aan mijn moer. Psycholoog Jos de Keizer, die is krek waarom van een congres over suïcidepreventie. En hij vertelt wat wij als gewone burgers dwang kennen om zelfsdering voor te komen. En we hebben een wereldprimeur aan tafel, Daniel Brinkman. Ja, spannend. We hebben er al een paar keer hoorn. Dit is hem? Dat is hem. De Oculus Rift bril. Hij is er al een skofkop. Is hij te zien? Hij is al een tijdje. Maar wat heb je in betocht? We hebben nu de wereldprimeur. Dat je 360 graden video kan zien op de bril. En dan gaan we mensen met pleinvrees mee behandelen. Voorrijk. Dat is dus voor mensen die dus net op stritten worden. Die krijgen zo'n ding op en dan waren ze het weg? Dat simuleren we dan. Ja, en dan kunnen ze oefenen. En ik krijg de eerste beeld. Ja, je hebt de primeur. Ja, kan je anoniem straat op dus eigenlijk. Oké, ik ken anoniem. Ja. Dat is wel fijn. Nou, dan praten we verder over en dan testen we met u en dan kun je de beelden thuis action. Dat is haast. Wij zorgen je ook weer eventjes bij het Ipelofspel van Paaien. Ik heb wel gezegd van ik wil net een lange teksten. Want dat leren, daar heb je tijd voor. Maar dit is praktisch zonder tekst en wel leuk om te doen. Van Lucia. Victoria. Ja, het gebeurt op profniveau, bijvoorbeeld bij het WK, zelfs nog in de finale. Maar ook op amateurniveau, haast alle weekend wel, denk ik. Voetballers die het maar de kop met zin knallen en op een woorden wie ze hersenletsel oprinnen. Nou, je wordt bekend dat het Wereld Voetbalbond, de FIFA, de wedstrijd stillezen wil om dit letsel beter te onderzoeken. Nou, ik praat erover met Marco van der Heijden, want Marco, welkom. Dan is bij SC Cambuur spelen. Ja. En dat is raar aanroem, want hij is een flink ongemak mooi maken. Klopt. De Cambuur supporters die kennen die op een hele orde wijze voordat we hoe de malheur praten is nog even zien naar een hichtepunt van mij. Mooi, leuk. Ja, vertel maar even wat er gebeurt. Volgens mij... Ja, 2-0 achter bij rust. Ik begon op de bank. Kwam erin. Eerst een assist. Toen werd het nog 2-2 door Hemmen. En Schokker die geeft hem eigenlijk op mij voor en ik kop hem binnen. Dus dat was wel een heel mooi moment. Ja, dit is een lekker moment als profvoetballer. Maar ja, dan gaat het echt verkeerd. 2-1, ergens in oktober. Thuiswedstrijd in FC Dordrecht. 10 minuten vertierd. Ja. En dan kletst keihard maar de holle chin een chinstander rond. Ja. Wat wist er nog van? Ik kwam erin 10 minuten of 20 minuten voor tijd. 10 minuten later een corner. Ik kop de bal weg en hij komt met zijn hoofd aan de zijkant tegen mijn hoofd aan. Het commentaar hoorde ik vanmiddag op de radio even terug, want ik was in de uitzending daar. En ze zeiden eigenlijk van, Marco van der Heijden staat gewoon weer op, alleen Lima ligt nog van Dordrecht. Maar het was eigenlijk wel, vooral ik ben degene die er uiteindelijk last van heeft gehouden. Ik werd meteen wat duizelig, maar ik stond meteen weer op. En de scheids vroeg eigenlijk van, hoe gaat het? En ik zei, goed, ik wou snel doorvoetballen op de een of andere manier. Hij vraagt, hoeveel staat het? Dus ik zoek het scorebord, maar die kon ik niet echt vinden. Dus ik zei, het gaat wel. En toen gingen we eigenlijk weer voetballen. Ik heb ook nog de wedstrijd uitgevoetbald. Dus dat was misschien niet echt verstandig. Maar 2-1, 3 keer gewisseld. En dan ben je zelf niet in staat om dan te zeggen van het is niet slim om door te voetballen. Maar op dat stuit wist je dus net, dat is no 2 letter. Nee. Profcarrière beëindiging mast, want het gaat nog altijd net? Nee, dat klopt. Ik heb last van hoofdpijn. Ik heb denk ik 70% van de tijd last van mijn hoofd. Dat was vorig jaar wel een stuk heftiger hoofdpijn, alleen hij is er nog wel. En, ik op dit moment? Nu een beetje. En er zit hier ook een hele felle lamp. Dat zien misschien de mensen thuis niet, maar daar heb ik wel last van. Ja, het gaat wel echt beter hoor, door de maanden heen zeg maar. Dus ik vergelijk het wel eens met een kind die groeit. Als je die elke dag ziet, dan groeit hij eigenlijk niet voor je gevoel. Alleen als je dan een jaar hem niet hebt gezien, dan is hij in de lucht ingeschoten. Dus soms moet ik weer even mezelf eraan herinneren dat het eigenlijk een half jaar terug of 3 maanden terug gewoon echt minder ging. Dus dat is wel positief. Nou hebben we het op het WK jongen. Een Duitser die krijgt een flinke traap voor de holle. Die weet ik niet meer hoe vier het is. We spelen het echt terug. Spelers wollen eigenlijk terug in. Ja. En dan komt de FIFA mooi deze maatregel. Wat vies er ervan? Ja, dat vind ik hartstikke goed. Ik denk ook dat wat je zegt, dat een speler zelf niet goed in staat is om dat gewoon te besluiten. Want ja, kijk, een WK-finale is dat helemaal een goed voorbeeld. Alleen, ik denk dat het op elk niveau geldt dat een speler gewoon zelf het liefst door wil voetballen. Je verwacht natuurlijk ook niet dat er meteen wat ernstiger aan de hand is. Want je onderschat het gewoon. Dus je moet gewoon tegen jezelf in bescherming worden genomen. En dat is gewoon goed dat daar de arts gewoon besluit van oké, we gaan niet verder, we nemen er geen risico mee. Maar bij 3 minuten lezen ze het spul stil. Ja. Ik bedoel, dat is ook net een soort.
Het is net zo dat ze dan even een medisch team bij die del lezen. Nee, dat is waar, maar ik denk dat je in 3 minuten de tijd gewoon wel iets beter kan beslissen dan in de chaos van een wedstrijd. Ik denk dat dat wel scheelt. En ja, ik denk dat het gewoon een eerste stap is op weg naar... Zo, goede foto. Op weg naar... die foto's, het gaat mal, ik in het amateurvoetbal. Want wat hier het nou eigenlijk... hier het verschil met je kind, als het wel even de rest gewoon is? Ja, ik denk wel dat ik... Kijk, als ik sowieso meteen eruit was gehaald en meteen de ernst van de situatie goed was ingeschat en ik meteen, door mijzelf en door de medici, dan denk ik dat ik wel veel sneller stap had gemaakt in mijn herstel. Want ik ben er zelf ook niet goed mee omgegaan, omdat je gewoon eigenlijk niet weet wat je ermee moet doen. Bijvoorbeeld, het is heel belangrijk om niet naar felle schermen te kijken, maar in de week dat ik naar huis werd gestuurd omdat ik hoofdpijn had, ging ik gewoon even achter de computer zitten, omdat ik gewoon echt geen idee had dat het niet kon. Maar daar bent toch dokters voor? Ja, dat klopt. En een teamarts? Ja, precies. Ja, we hadden het met z'n allen wel wat beter kunnen aanpakken. Was je nou enthousiast? Met z'n allen, ja, zeker. Moet je zelf ook SC Cambuur, denk ik, en ook ikzelf. Dus ja, we hebben denk ik met z'n allen wat onderschat. En wat hoopst dat voor, wat vertelt het je nou, en de hashtag Oeskreun columns, is er heel iep nu, wat hoopst dat voor de amateursporters die direct met de kop met elkaar rondkletsen, daarna nog een pilsje drinken en holla die op stap? Precies. Ja, ik ben vorig jaar nog even met Drachtse Boys aan het meetrainen geweest. En er was ook een jongen die kwam in de wedstrijd keihard met zijn hoofd tegen een ander, Jacco de Jong. En dan roept hij zelf eigenlijk al wel van ja, dinsdag kan ik wel weer trainen. En dan ben ik wel degene die moet afremmen. En kijk, dat is dan omdat ik daar dan invloed op kan uitoefenen. Maar het is wel heel goed dat het nu een beetje in het nieuws komt, omdat het gewoon ontzettend belangrijk is. Want het kan zomaar over zijn met je carrière, dat heb je bij mij gezien. Bijvoorbeeld Wout Drost heeft nu ook een hersenschudding opgelopen bij Cambuur. Dus ik heb ook wel wat contact met hem van hoe ga je er nou mee om? En dat is wel heel belangrijk hoor. Dat scheelt een hoop. Okay, nou, bedankt voor die verhaal. Dit bril geven we nog verder maar. Dit is de Oculus Rift. Die kist dat denk ik net opzetten, hè? Nee, dat is te heftig. Want Daniel, hij laat je dan een kofje op tafel. We kunnen wat oefenen. Hij heeft een laptop bij die. Ik heb mijn laptop bij me. We hebben al even verteld dat dit een wereldprimeur is. En vooral dat het gaat om therapeutische behandelingen. Ja. Zal ik hem gewoon opzetten? Ja, zet hem maar op. Ik zet hem op. Ga ik jou ergens in een straat zetten. Nou, dan komt hij. Ja, je moet even geduld hebben. Zo. Want ik nou zeg is... van mijn eigen zitten eigenlijk 2 lenzen. Of beeldschermpjes, moet ik zeggen. En jij ziet alleen maar beelden, die zwarte randen die de mensen thuis zien, die zie jij niet. Je ziet alleen maar beelden. Ja, ik sta echt in de straat. Je kun je helemaal omdraaien. Kijk eens naar achter. Dit is Herenstraat, Groningen. Oké. Mooi waar trouwens. Ja, het was in de zomer. Nee. En alle mensen kijken ook een beetje naar je. Het is heel grappig. En je kan je voorstellen dat iemand met pleinvrees, dat dit heel beangstigend is. Ja. Nou ja, die zoe je net zo gauw stien, denk ik. Nee. Wat zit je er eigenlijk? Want ik zeg wat is dit? Nou, we gebruiken een 360 graden videocamera. Die filmt alle kanten op. En die moet ergens staan. Dus die kan zo hebben we nog niet, man. Ja, je kan je eigen handen nog niet zien. Nee. Maar vandaar dat je onder je een zwarte plek zit. Zet hem even naar je. Ja, maar het beeld is duidelijk. Maar ik sta dus midden in een stad. Wat heeft dat voor therapeutische behandelmethode? Wat is dat? Mensen met pleinvrees, die kan je door middel van exposure-therapie laten wennen aan het plein. En dan moet je je voorstellen dat je normaal gesproken met een therapeut ga je dan uiteindelijk de straat op om te oefenen aan een plein, als je daar bang voor bent. En dat is een heel lang proces. En nou zou je met de therapeut al samen kunnen oefenen door die bril op te zetten. En dan een beetje, dat gaan we volgende week ermee beginnen. Bij Rijk. Rijk, wat is dat? Rijk is expertisecentrum, een behandelcentrum voor mensen met een lichte verstandelijke beperking. En die helpt dus mensen met bijvoorbeeld pleinvrees of andere angsten. En daar zetten we nou de bril voor in. Jos de Keizer, je zit in die vrood. Is het dat? Dat je dan krijgt zien? Ja, er is ook al veel wetenschappelijk onderzoek naar gedaan. Ja. De Universiteit van Amsterdam, Paul Emmelkamp. En het blijkt dat deze methode heel erg de werkelijkheid benadert. En het is natuurlijk iets wat bij deze tijd hoort. Een beetje broodroof van gewone psychologen. Oh, oké. Nou, volgens nog gaat het hand in hand. Want die dingen zijn nog niet echt voorhanden natuurlijk. Nee. In Groningen doen ze het ook. Maar daar gebruiken ze bij Wim Veling computeranimaties. En wij gebruiken video. Waarom is het nou in principe een vrouwenprimeur? Want ik heb dit ding, ik zo'n lessen op de Wereldrijd door de koers van de achtbaan hoor. Ja, dat is ook leuk. Ja, daar begint het eigenlijk altijd mee. Ja, daar begint het maar. Wereldprimeur is dat wij relatief snel en simpel 360 graden video opnemen. En dat via een webbrowser, gewoon via het internet, dus teruggeven aan de bril. En dat kan je dan thuis zien. Dat doen we nou met de behandelaar. Maar je kan straks thuis bij wijze van de oefeningen doen. En wat is het voordeel van de patiënt hierbij? Nou, dat je dus in een veilige omgeving kan oefenen met je angsten. Dat je daarmee geconfronteerd wordt.
Ja, maar als ik ben 90 toch, dan zeg ik, ja, ik get goed behandelen. Maar... Ja, je kan hem afzetten. Wat we ook hebben, dat is dan een biofeedback heet dat. Een kort verhaal lang. Dan zet je 2 vingerhoedjes op en dan meten we de huidweerstand. En dan kunnen we meten of jij het spannend vindt. Okay. Zullen we nog wat oorzaken? Want net als mij ken ik op mensen horen. Ja, ik ken je ook wel even. Als je het leuk vindt, kan ik je wel even een stukje laten lopen op de vismarkt in Groningen. Oh, Daniel, maar ik wil je wel een beetje dat ik wel gammel van wil. Je moet altijd even goed eten. Het duurt even de laadtijd. Want het is een grote film. Ja, maar... Kijk, daar komt hij. Hey, ik zeg nou de man. Ja, je ziet nou de man met de helm op. Ja, je loopt nou op de vismarkt in Groningen. En een van de opdrachten die de patiënten krijgen, de cliënten van Rij krijgen, dat is dat ze iemand moeten aanspreken en vragen of ze ook weten hoe laat het is. Hey, dit is de man met die camera. Dat is de man met de helm, ja. Met de helm. Nou, dan ga je iemand naartoe. En we hebben nou geen geluid, maar dan moet jij nu vragen. Hey, hoe laat is het? 3 uur. Ja, dat weet ik wel. Fries, hè? Dat is knap. Oh, maar dit is knap, ja. Dit is wel, ja. Maar ik zou het Twitter over krijgen zonder dat ik pleinvrees heb. Ja. Maar dit werkt dus echt? Ja, dit gaat werken. En dat moet je dus wel herhalen. En als je het maar vaak oefent, dan wen je eraan en dan slaagt de therapie. En dan kan je dat dus sneller en waarschijnlijk ook goedkoper doen dan met een behandelaar op straat. Je dit nog trots trouwens, want ik moet even zeggen. Want ik zeg, ik zal je... thuis net zo goed, want het is heel technisch heel ingewikkeld. Ja. Ik zeg wel het volslijnde beeld. Ik zeg alles eigenlijk om je heen. Ja, mensen thuis zien een zwarte, alsof je door een verrekijker kijkt. Die zwarte randen zie jij niet. Zit er nou niet te tuten? Je ziet... Ja. Ja? Oh, ja, daarachter bij de ijskookraam. Ja. Nee, in zo'n kind net. Nee. Okay, nou, straks wel, maar... Ja, dat kind dus net. Goh. Nee. Maar ja, je noemde net, je kan hier natuurlijk mee oefenen, maar je kan ook dingen leren of voorbereiden. Hè? Stel je voor dat je kinderen hebt die een amandel-operatie moeten hebben bij KNO. Die kan je altijd voorbereiden, maar op het moment dat ze naar de operatiekamer gaan, drama. Dus je zou je even kunnen laten zien wat er nou gebeurt als je de operatiekamer ingaat met de bril. En als je dan maar 2 keer oefent, klaar. Ja, dus dit is een hele nieuwe innovatie. Zou het bijvoorbeeld in de sport wat wezen? Ja, ik heb wel gehoord dat het ook wel bij voetbal gebruikt kon gaan worden. Om je gewoon in te leven in de situatie in het veld. Dus gewoon om 360 graden beeld te krijgen van waar zijn je tegenstanders. En waarom krijg ik die bal niet? En dan kan je zien omdat hij jou niet ziet. Ja, omdat je precies. Dan de positie bijvoorbeeld. Maar je wordt ook doellijk zijn, maar dit is broodroof. Nou, het is met hoe je het toepast. Ik ken ook een hele goede toepassing van kinderen met brandwonden. Ja. Dus die hebben ontzettend veel pijn. Werkt als pijnafleiding. Dit werkt ook. Dus die kinderen moeten dan met Snow World een soort een skibaan afgaan. En tegelijkertijd gaat de verpleegkundige die gaat het verband vernieuwen. En dat kan niet verdoofd worden allemaal. En dan, dat gaat veel makkelijker als een jongetje met een apparaatje aan het spelen is. En dan heb je ook zo'n kap op. Ja. Dus dat werkt heel goed bij de pijnbesstrijding. Ja, als afleiding. Als afleiding, ja. Daniel, zullen we de afspraak maken dat wij je op voet volgen hiermee, want het is dus nij. Ja. Die nijbehandelmethode bereik, daar willen we bij wensen. Doen we? Ja? Ja. Oké, dus er volgt nog meer in bied. Zeker. Oké, bedankt in ieder geval voor de quiz. En zet hem maar weer Ik zeg even gewoon normaal van minuut. Ja, we aanspraten weer verder met Jos de Keizer. Dan hebben we het oer goed wij, Jo en ik dus, voorkomen kunnen dat mensen gaan zelfs te kwaad doorgaan. Eerst zorgen we weer even in het Kunstnersdorp in Pijm. Daar ben we de hele week al. En de première die komt heel dichterbij van het Iepen Lofspul. Dus de spanning rent op in het dorpje. En in het dorp is nou krijg zo'n mooi voorbeeld van hoe die creatievelingen die nou opgaan in het dorpsleven. Dus dat geldt ook voor Elske Klik. Zij heeft een edelsmederij en zij speelt het zelfs ook mooi in het Iepen Lofspul. Het is een raamvertelling. Het zijn heel veel verhalen komen erin voor. En die verhalen worden op heel veel verschillende manieren gemaakt. Je zou misschien, als je in eerste instantie begint, dan denk je van, verrek, we zijn in een lezing terechtgekomen. Maar dan wordt het opeens een lezing, een spannend verhaal wordt er verteld. En dan wordt er opeens een verhaal gezongen of met klanken verteld. En dan weer met beelden, met diaprojecties. En op die manier worden eigenlijk in het eerste deel van de Dijk vol Dromen op verschillende manieren verschillende verhalen verteld. Hillige Victorius, Springuswing. Ik ben eerste famkoper ambachtskwal in Snits in heel Nederland. Dus ik ben wel een trendsetter, zeg maar. En later ben ik naar Ljouwert gegaan, de heb ik stage gedaan bij een goudsmid. En het op zo'n liets ateliertje boven op de zolder te zitten,
ook net aan. Ik ben een dwarpsvamke, dus dat lukte net. En waarom dan pijn? Ja, mijn man die werkte in Haas. En de familie wij naar de Oosterdiek, dus ja, dat is een perfect plak. Want pijn is een beetje bekend, daarom ben je hier. Als je kunstzinnige mensen, had dat meespelen doen? Nee, dat speelde toen bij mij net. Dat is wel zo groeit. Het is wel zo groeit, ja. Want ik wie het eerste weekje met mijn ateliertje begon. En toen kreeg ik al het verzoek van de kunstroute, toen nog kunstroute Woensrediel. Had ik daar om mij dwaan woorden, want zij vond mijn werk wel kunstzinnig. Dus vond ik zelf helemaal net. Maar nou, ik zei, daar ben ik nog net aan taaien, dat wie me te gauw. Maar hier daarop ben ik wel mij in. En nog steeds. Dus dat is al iets van Santje neer of zo. En nou heb ik een rol in dat hier belofspel. En een rol in het belofspel, ja, dat is ik helemaal nee. Ik heb wel gezegd van ik wil net lange teksten. Want dat leren, daar heb je tijd voor. Kan ik net misschien goed onthouden. Maar dit is praktisch zonder tekst en wel leuk om te doen. Victorius, breng uw schrijft. Heilige Victorius. Het is een heel oor in mijn loftspul als wat ik vind ik geweldig, maar dit is gewoon heel oors. Heilige Victorius, breng uw zwien. Heilige Victorius. Dus waarom veel komen? Ik speel je daarmee en mijn collega heeft het beeld er weer van maken. Dus het ene vindt het oren weer. Soms doen we dingen met elkaar. Dat zoenen we wel wat meer zien willen, maar het is toch nog wel moeilijk. Want ja, kunstenaars hebben hun eigen insteek, ben vrij eigenzinnig, dus dat is wel eens lastig. Ik vind het wel heel spannend, moet ik zeggen, van wat ze ervan vinden. Want het is gewoon heel apart. Ja. Maar het past wel bij pijn. Het past juist bij pijn, ja. Ja. Die doet niet op mijn loft wat iedereen doet, maar het is correct even oors. Ja. Heilige Victorius, breng uw zwien. Heilige Victorius. Ja, ze praat je er gewoon terug. Maar wil je nou ook nog dat hier op een lofspul? Ga dan even naar uw Facebook-site. Deel het filmpje, like eens eventjes op Facebook en dan kun je vrijkaartjes winnen. Ja, een groep van 1 miljoen mensen op een vrouw, die maakt het alle jaren een eind aan zien of haar leven. En in Nederland praten we dan over 1800 mensen en in Friesland gaat het om een groep van 70 mensen die uit het leven stappen. De Joet is het Vrouw Suïcide Preventiedag en op deze dag draait het om de vraag: wat kunnen wij nou doen, jou en ik dus, om deze mensen te helpen? Nou, Jos de Keizer, welkom. Je bent er een specialiseerde klinisch psycholoog. Ik spreek er Joet op een symposium in Ljouwert. Nou, je bent krijg binnen. Ja, klopt. Ja. En, het was een thuiswedstrijd. Ja, meestal moeten we naar Amsterdam en nu zijn alle mensen die erg thuis zijn op het gebied naar Friesland gekomen, omdat GGZ Friesland dit symposium georganiseerd heeft. Ja, dan kom je dus bij dat herkennen. Daar laten we daar even op focussen, want dat is volgens mij heel ingewikkeld. De Joet weer een verhaal van Jet, dat je maar eens degelijk kennen van oké, zo herken je dat en zou je een oor helpen? Nou, ten eerste, het is heel moeilijk. Geen psycholoog of psychiater of niemand kan zien als iemand tegenover me zit of die in zijn hoofd heeft zitten van nou, nu ga ik een eind aan mijn leven maken. Dus dat kunnen we niet voorspellen. Dus je kan het ook iemand niet kwalijk nemen dat hij het niet gezien heeft. Het congres ging over wat kan je wel zien. En wat kan je wel zien als je met iemand contact maakt. En dat is denk ik, het thema was contact maken. Hè? Van, je ziet iemand. Het was heel mooi. We lieten een filmpje zien van een buschauffeur die rijdt een heel drukke brug in de Verenigde Staten. En er staat een vrouw die staat op het viaduct. Het is erg hoog. En hij zet zijn bus stil. Hij laat zijn dienstrooster zitten. Hij gaat naast die mevrouw zitten. En hij gaat met haar praten. En hij pakt haar arm en samen gaan ze over die leuning heen en gaan ze weer terug. En dan staat er een dikke file achter zijn bus. Maar hij vond dat belangrijker dan zijn dienstritje te doen. En dat is stoppen en met iemand contact maken. Naast iemand gaan staan of naast iemand gaan zitten. En dan met hem te vragen, wat gaat er in je om? Ja. Maar hoe zou je dat vertalen kunnen naar uw duistere leven? Wij zitten met 3 of 4 man aan tafel. Een borman, familie. Hoe zeg je het? Ik bedoel, het is echt een gigantische drompel om te zien. Het is een beetje depressief en maken ze er een einde, want dat doe je net zo gauw. Nee, maar bijvoorbeeld, we hadden het net over voetbal. Er zit hier een goede voetballer. En stel je merkt in de kantine, in de kleedkamer of in de kantine van hé,
hij is al een paar dagen dat hij zich anders gedraagt dan anders. Hè? En je gaat dan met iemand in gesprek. En iemand zegt, ja, het gaat niet zo goed met mij. En die zegt ja, en die zegt bijvoorbeeld, ik zie het niet meer zitten. Hè? En de vraag durven stellen van, God, denk je er ook aan om een eind aan je leven te maken? Had je dat als zakken? Dat is een hele moeilijke vraag. Zo. Dat is een vraag waarin je moet het niet constant vragen aan iedereen die je tegenkomt in de supermarkt. Maar als je met iemand wat meer contact hebt en je maakt je zorgen om iemand, dat geeft vaak een opening om over iets te spreken. Nou, we kennen het wel vregen, want daar is een dregetiert. Ik zei net, ik wil net voor dadelijk vregen of. Maar is er met hij praat, trof hun? Van, hey, gaat het nog wel goed met hij? Ja, maar ik denk dat dit wel op een heel ander niveau is. Ik heb wel fysieke problemen gehad, maar het is anders dan mentaal. Dus depressie is denk ik wel echt heel wat anders. Dus, nou ja, depressie, je kent het dus gewoon echt een woordman wezen die dus even... Die je net langs zorg of die het even in hoes zitten bloot of zo. De keeper van het Duitse elftal die had ook depressieve klachten. En die had ook wel contacten met zijn medespelers. Maar niemand wist dat hij zo diep zat. En toen is hij voor de trein gesprongen. En heeft er een eind aan gemaakt. Hè. En ja, stel nou dat hij ergens rondloopt en je ziet hem lopen. En je denkt, goh, wat loopt die man er slecht bij. Ga dan naar hem toe en vraag het. Hè. Ja. En vraag je het en zegt hij, nou, dat zoals Marco dan zegt, nou, bij mij is er niks aan de hand. Nou, prima. Dus hoe stoot kinderen, Marco? Nou, ik denk dat het wel lastig is. En ik moet zeggen, ik heb zelf vorig jaar ook een geval daarvan meegemaakt. Dat was een kennis van mij, een Verre Keestra in Drachten. En ik moet zeggen, ik stond niet heel dicht bij hem. Alleen ik denk dat het soms ook wel heel moeilijk te zien is aan mensen. Want hij was altijd opgewekt, vrolijk. En ik denk dat het ook wel soms een beetje verborgen wordt gehouden voor de wereld wat er echt leeft. Dus om daar doorheen te prikken is denk ik wel lastig. Vooral als je niet echt heel goede band met iemand hebt. Ja, en toch erop hem meesknoppen om te zeggen, doch die stap. Waarom is dat zo belangrijk? Nou ja, kijk, de meeste mensen maken een eind van hun leven die niet bekend zijn bij de GGZ. Hè. Dus de meeste zijn gewoon, lopen vrij rond en zijn niet bekend dat ze depressieve klachten hebben of hebben ze wel, maar worden niet behandeld. En dus in de GGZ, in de psychiatrie zijn wij eigenlijk redelijk goed bezig om mensen goed te behandelen, medicijnen te geven, te volgen. Maar wij kunnen die mensen niet buitenmaatschappij niet makkelijk vinden. En daarom zijn we dus nu allerlei mensen aan het trainen, noemen we gatekeepers, politieagenten, mensen van school, huisartsen, dominees. Voorzitter van het dorpsbelang. Ja, dorpsbelang, de huisvrouwenvereniging, et cetera. En als die denken, hé, wat valt er op met haar? Hè? Dan gaan we hun proberen te stimuleren om in ieder geval in contact te maken. En hoeveel binnen het ervan in Friesland? Nou, wij zijn dat betreft, daarom ging het congres ook een beetje over. Er was de minister, of niet de minister zelf, maar een vertegenwoordiger van het ministerie was er. Wij hebben 700 gatekeepers al getraind in Friesland. En ja, hoe meer je traint, hoe groter de kans is dat je iemand tegenkomt. Ja. Met wie je daarover in gesprek kan raken. En gebeurt dat ook? Jij je dat? Ja, dat gebeurde. Een heel mooi voorbeeld vandaag wat naar voren kwam. Dat iemand had net die training gevolgd. Die ging naar huis. En op de Westertoren in Amsterdam. Waar werkte ze als vrijwilligster. En ze zag iemand staan. En ze dacht, hé, wat gedraagt die man zich verdacht? En die man heeft ze aangesproken. En die had zijn afscheidsbrief in zijn zak zitten. Die wilde echt een eind aan maken. Ja. En dan maak je contact, dan ga je met iemand spreken, dan neem je iemand mee en dan ga je kijken wat kan je doen. Hè? Dan moet je daar niet mee blijven zitten als burger, maar dan moet je kijken, kan iemand naar de huisarts of kan iemand naar de GGZ. Ja. Maar die eerste stap is zo belangrijk. Wat betekent dat dan voor jou dat gebeurt? Dat hij in dat shirt en een oor helpt? Ja, geweldig natuurlijk. Daarom zit ik hier ook. Ik vind het heel belangrijk dat mensen elkaar erop aan kunnen spreken. En het leuke is, Friesland is daar eigenlijk een prachtige provincie voor. Hè? Met ons Minskip, dat we elkaar meer aankijken. Veel meer dan in de Randstad. Daarom de sprekers van het congres vandaag wezen er allemaal op dat Friesland dat betreft een soort voorbeeldprovincie is. Dat we daar elkaar veel meer aan kunnen spreken. En mensen die wanhopig zijn, want daar gaat het om. Dat je die afhoudt van het ultieme beslissing om een eind aan je leven te maken. We kunnen even zien naar een stukje van Fjouwerelien. Dat komt uit Friesland Doc. Dat is een documentaire over zelfsdering. En daarin vertelt Sietse Hoekstra dat hij er gelukkig nog is. Want zijn zoon die vond bij tafel op de computer zijn afscheidsbrief. Ziet ze wie op dat staat op het voetbalveld bij zijn dochter. Met de bedoeling om na die wedstrijd uit het leven te stappen. Afscheidsbrieven die ik schreunde, die stierden nog op de computer en die ging Mark vond. Dus die winnen natuurlijk helemaal oesturen en helemaal over de rooien. En die stierden mij dus op te wachten. En dus vanaf ik uiteindelijk het voetbalveld zelf opstapte, heb ik eerst nog een heel gesprek gehad met hen. En dat kwam weer woelen en ellende. Maar ja, dat wie wel.
ja, achterna ben die twee dingetjes geweest wel de redding west. Omdat je op dat moment confronteerd wordt met het verdriet wat je meestal ondwaan zoen. En ik het idee heb van, hey Frank, je bent dan nog wel mee om jou. Ja, dat is piekenvel. Dit is nog bij tafel. Dit is net ontdekt, dat die zoon dat net voelde hier. Ja, wat wil je er meest mee, joh? Jan, Joen, die dit zeggen en misschien een geval herkennen? Nou, natuurlijk in dit voorbeeld, de jongen die dat leest en die, ja, aan de ene kant, het is de computer van zijn vader, moet ik het wel of niet doen, hè? Toch een beetje schroom. Maar omdat hij van zijn vader houdt en denkt van nou, toch eens kijken wat daarin staat, omdat hij zich zorgen maakt. En dat is een keer, als je je zorgen maakt om een ander, dat is een echt gevoel. En daardoor is die jongen dat gaan lezen en toen las hij dat en toen is hij gaan handelen. En dat is eigenlijk precies wat ik vandaag wil vertellen. Dat is een jongen die complimenten hoe hij zo doorpakt. En het is niet zo dat je ook jezelf moet verwijten als je niet hebt doorgepakt. Want je weet het ook niet. Maar die keer dat je het wel doet, nou, dat zijn de dingen die mee kunnen tellen. En Joen, om 8 uur, als het in Vroudwiet alle mensen kunnen bestil. Wat gebeurt er dan? Nou ja, in sommige landen wordt een kaars aangestoken. Hè. Bijna een miljoen mensen per jaar die een eind aan hun leven maken. Veel meer dan alle oorlogen en aanslagen en noem maar op bij elkaar. De stille problematiek is dat. En dat willen we toch wat meer zichtbaar maken. En daarom ook dat we binnen Nederland ook aandacht aan willen besteden. Okay. Nou, dier dank voor je verhaal. Wil je een aanleiding van dit onderwerp met je praten? Dan kun je dat een keer bellen met sensor. De telefonische helpdienst is dat. Het noemen we dat is dit nou in beeld. Dan kun je dat draaien. Heren, dier dank voor dit disputeren. Voor iepen even de nijigheid. En ik wens je een goede dag verder. Hield ik voor jou. Mooi joen nog verder. Morgen ben we direct weer. En dan pakken we de boek uit de kast. Want de Frieske boekenmannen die begint weer. Dus dat morgen. Nog een joen verder. Mm-hmm.